Een verkiezingsstuntje van D66 gisteren, letters, maar dan net even andere dan we gewend waren, terug op het Museumplein. Net als de bedenker van de I Amsterdam letters passeert op weg naar het Zuiderbad. En ik vind het een briljant idee om letters neer te zetten op het Museumplein. Dus ik ben blij dat D66 daar ook van overtuigd is. Ja, moeten ze terug, die andere letters? Of vindt u deze mooi? Mij betreft blijven deze net zo lang staan als die letters van Frits Hoefnagel. Die hebben het toch uitgehouden totdat GroenLinks de baas in de stad werd. Wel een beetje ondeugende actie, meneer Paternotte. Nou ja, het is natuurlijk wel heel erg belangrijk dat we mensen laten zien dat er Europese verkiezingen aankomen. Dat ze kunnen stemmen voor Europa. En wat is nou een betere plek dan hier letters neerzetten voor het Rijksmuseum? En dat de Amsterdammer nog wel een geheugensteuntje kan gebruiken, dat mogen duidelijk zijn. Wat ga je stemmen? Hey, Sang. goeie vraag. Echt nog geen idee. Ja, ik weet nog niet wat ik ga stemmen, ja. Weet je wel waarvoor het is? Nee. In Amsterdam is de opkomst ook heel laag. Maar ongeveer een derde van de kiezers zal de gang naar de stembus maken. Eigenlijk wel heel triest als je ziet hoe belangrijk Europa is voor Amsterdam en voor Nederland. En die voordelen van de open grenzen van Europa voor Amsterdam banen volgens Krauwel voor hoger en lager opgeleiden. U moet u voorstellen dat die 100.000 mensen die rondom Schiphol werken niet daarmee werken. De gigantische werkeloosheid die dan Amsterdam zou kennen en de regio. Nou, dat wil ik liever niet meemaken. Maar het is heus niet alles halleluja. Bijvoorbeeld dat huizenprijzen veel te hoog worden en het steeds moeilijker wordt om in stedelijke gebieden te gaan wonen. Omdat daar al die internationale organisaties en bedrijven gaan zitten met goed betaalde banen. Maar waar ga je dan nog wonen als je schoonmaker bent of op Schiphol de koffers uit een vliegtuig sjouwt? Kortom, wil je meer, minder, geen of een andere Europa, morgen kun je je laten horen. Het is zeker belangrijk, het is zeker belangrijk. Dus ja, ik ga bij deze heb me weer gealarmeerd om toch nog iets meer erin te gaan verdiepen. Zeker voor we gaan stemmen, want ik ben natuurlijk altijd voorstander van wel stemmen.